Wat een agressiviteit weer. Ik wilde gewoon iets voorstellen. Met je chagrijnig gezicht. Altijd datzelfde kapsel, weet je niet, eens een keer wat anders. Nee, man. Ik weet niet hoe dat ding. Niks snap, ik ben gek in je hoofd. En ik ben de professional, ik zeg dat en that's my opinion! Dat was toch mijn kapsel, wat lach je? En dan? Heb je een scheiding? Met wie? Met je haar? Zou daar iemand snuiven? Nee, niet lachen, dat was leuk! Nee. Oh, hi. Nee, gaat niet. Huh? Mooi, Oh, hij werkt hier. Dat is mijn mening! Ah, wat denk je, ik ben clown of zo, wallah? Dat is toch mijn hoofd, of niet? Ben je gek of zo, broer? Ewa! Denk je, ik ben clown?